Nou, dames en heren, voor het slotstuk van de opening van vanavond is hier nu buitengewoon sfeervol. Net of de 3-0 nederlaag van Ajax al meteen vergeten is. U gaat zo direct kijken naar een keur aan Nederlandse artiesten, zoals dat heet. U ziet 4 vrachtwagens en u ziet 6 cadeaus die neergelegd werden. Eerder op de avond zei ik u, Amsterdam Arena pakt uit. We pakken straks uit en u ziet artiesten die u kent. Ik wens u buitengewoon veel succes met het slotstuk van de opening van de Amsterdam Arena. Even vanuit het spektakel naar de gang met Louis van Gaal. De 4e nederlaag op rij tegen AC Milan. Hoe wrang is het eigenlijk met deze opening toch, waar Ajax toch dagen naartoe heeft geleefd? Ja, ik denk niet dat wij de laatste weken naar deze opening hebben toegeleefd. Omdat wij weten dat wij gewoon in de problemen zitten. En je probeert zoveel mogelijk speelminuten aan de jongens te geven die dat nodig hebben en die dat kunnen opbrengen. En je ziet dat op topniveau dat je gewoon topfit moet zijn en dat je niet half kan zijn. En de doelpunten die dan ontstaan, die komen dan door individuele fouten. En eigenlijk niet door tactische fouten tegen het collectief. Dus dat gaat er vanzelf uit. Alleen de vraag is hoe snel we dat eruit hebben. Want het hangt van kracht en van zelfvertrouwen af. En dan krijg je met het volgende probleem te maken. Dat als je te veel van deze nederlagen pakt, dat het zelfvertrouwen naar beneden gaat. Heb jij het los kunnen koppelen? Want je geeft het zelf net al aan. Het openingsspektakel, de arena, het begin. En de sportieve prestatie. Maar hebben de jongens dat ook kunnen doen? Ja, tuurlijk, want wij kunnen niet anders. De jongens weten veel beter als ik hoe zij ervoor staan op dit moment, fysiek gesproken. En je weet ook dat je tegen een topploeg speelt. En we hebben al ervaring daarin, want we hebben ook in Coruña tegen Juventus gespeeld, tegen Deportivo La Coruña. En dan zie je dat je daarin tekort komt. Vandaag vind ik eigenlijk dat we de eerste helft vrij goed hebben gespeeld. We geven een goal weg en het was gewoon een wedstrijd die gelijkwaardig was. Waarvan ik vond dat de Milan verder was. Maar ja, dat had ik wel verwacht. Twee legpuntjes toch? De entree van Reuzeweer en de entree weer van Mark Overmars. Ja, maar die speelde ook nog in een veel te laag tempo. Dat is meer een beloning voor de twee die keihard gewerkt hebben. En ik had Reuze ook eigenlijk wat later willen inbrengen. Maar het is voor die twee hartstikke goed dat ze al zover zijn. PSV is al heel snel weer, hè? Ja, maar de belangrijkste wedstrijd is NAC en niet PSV. En misschien dat zondag ook weer een stapje vooruit gaan. Want ik vind, ondanks dat het een matige vertoning was, dat het voor ons een stap vooruit was. Dankjewel.
Ik denk aan jou. Ik heb je al zo vaak gezien in mijn droom. Ik vraag me af, waar ben je nou? Als jij eens wist wat ik je zeggen wou. Horen bij elkaar als de zon en de maan. Maar nu jij hier bent en nu ik hier ben, lijkt de wereld stil te staan. Blijf bij mij, blijf bij mij. Na zoveel goeds kan ik je niet meer laten gaan. Je schuimt de straten af en volgt het diepend spoor. Met schooiers en soldaten, hun petten op een hoek. Je teelt je rokken op en lacht naar iedere man. Die in het donker wel doet, wat overdag niet kan. En bij nacht in de kroegen hier. Gaat je naam in het rond bij dat doodschuimend bier. Ik ken ze één voor één, de heren van fatsoen. Ik zal ze nooit vergeten, zoals ze jou wel doen. Hoe vaak heb jij zo'n kop bezopen, stom en geil, niet aan je borst gedrukt. Je lijf nat van zijn kwijl. En bij nacht in de kroegen hier gaat je naam in het rond bij dat lont schuimend bier. Malababbe kom, malababbe kom hier. Lekker stuk van mij, lekker dier van de zier. Malababbe is rond. Malababbe in het land, een zoen op je mond, Malababbe, je lekkere kont. La la la. Daar zit daar zo'n meneer, stijf als een oude plank. Met spijkers in zijn kop te kijken is een bang. De zwart lakens pak komt zijn zonde gelijk. Bang voor de duivel en bang voor zijn wijf. En zuinige cent in het zakje doen, dan koopt hij zijn ziel weer terug. En zijn fatsoen. En jij moet bovenaan. In het donker ergens staan, zoals dat hoort. Maar eens dan komt die dag, dan luiden ze de klok. Dan draag je witte bloemen en linten aan je rok. Wanneer we met elkaar gearmd de kerk uitgaan. Oh, my.
zullen ze dan kijken? Daar denk ik altijd aan. Als bij nacht in de arena hier ik je naam weer hoor bij dat landschuimend bier. Malababab is rond, een zoen op je mond, Malababab. La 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 la. Kregering, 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 een kilometer spoor schiet onder mij door. Ik ben onderweg naar jou, want ik ben weg van jou. En vanochtend vroeg vertrokken in de luwte na de nacht. Je hebt zojuist je debuut gemaakt voor Ajax. Ja, je zal er niet erg blij mee zijn, 3-0 verliezen. Maar heb je toch een beetje genoten van een eerste optreden bij Ajax? Ja, maar ik denk we hebben niet echt goed. We hebben goed gevoetbald in de eerste helft. Ook tweede helft. We hebben veel kansen. We moeten, AC Milan heeft weinig kansen. We hebben 2 op 3 kansen in de eerste helft. En we hebben 1 doelpunt gemaakt. Heb je gemerkt dat het publiek enorm genoot van jouw acties, je al meteen als een soort publiekslieveling zag? Ja, ik had dat kunnen, maar de belangrijkste is af te maken, doelpunt of een goede voorzet te geven, maar het gaat niet echt beter. Was het heel erg wennen om te spelen met spelers met wie je eigenlijk nog nooit hebt gespeeld? Ja, ik heb nooit met die spelers meegespeeld, maar die zijn echt goede voetballers, als je kunt zien. Maar ja, het is niet echt mijn dag vandaag ofzo. En je moet ook iets... Kregering, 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 kon ik nog maar even met je delen wat zo gewoon lijkt voor zoveel, zolang het er maar is. Was je nog maar even hier,
nog maar even van je leren. Wat ik niet eens meer wil proberen. Omdat ik je zo mis, kon ik maar even bij je zijn. Ik moet nog zoveel aan je vragen. Wat doet het ongelooflijk veel pijn. Zelfs na die tijd denk ik alleen aan wat ik voel voor jou. Alles wat ik ooit bezit, dat zou ik laten gaan. Oh, als ik het maar ruilen kon voor jou. Kon ik maar even bij je zijn. Ik moet nog zo. Laten zien dat ik nog voel. Na 13 weken mag de tekst geen problemen meer opleveren. Twee handen boven je hoofd. Steeds als ik je zie lopen, dan gaat de hemel een klein beetje open. Sterren je laat ze verbleken met je ogen die altijd stralen. Jij kan de zon laten schijnen, want je loopt langs en de wolken verdwijnen. En als je lacht, lacht heel de wereld. Kijk maar, elektra, één keer in de zoveel tijd.
aardig mens in je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en rek je uit. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen Arena, mag ik even met je praten? Want het verwart me wat er met ons twee gebeurt. Heb jij dat ook? Gevoel van angst dat je bekruipt als je alleen bent. Want het is alsof de dagen zonder jou zo hoog en bijna leeg zijn. Heb jij dat ook, gevoel van onrust, dat het niet voor altijd door kan blijven gaan? Zal die twijfel voor ons blijven bestaan? Samen zijn is samen lachen, samen huilen, leven door dicht bij elkaar te zijn. Samen zijn is sterker dan de sterkste storm, gekleurder dan het grauwe om ons heen. Want samen zijn, ja samen zijn, dat wil toch. Samen zijn is samen lachen, samen huilen, leven door dicht bij elkaar te zijn. Samen zijn is sterker dan de sterkste storm, gekleurder dan het grauwe om ons heen. Samen zijn, dat wil toch iedereen. Ja, samen zijn. Thank you.
De Amsterdam Arena is uitgepakt en heeft uitgepakt. We zullen u hier nog vaak terugzien. En ik hoop dat 14 augustus 1996 voor u een onvergetelijke avond is geweest. Gaat u voorzichtig naar huis en we zien elkaar weer. En wat kan ik nog toevoegen aan die woorden, dames en heren? U was vanavond getuige van de officiële opening van de Amsterdam Arena. Daar waar heel Amsterdam op gewacht heeft, waar Sportief Nederland op gewacht heeft. We in Nederland en niet alleen in Amsterdam. Ik wil dat duidelijk zeggen, wij in Nederland hebben er een heel mooi stadion bij. You Never Walk Alone gaat ook hier als huissong nu door dit stadion waar 51.000 mensen vanavond getuigen waren. Ajax verliest de oefenwedstrijd tegen Milan met de duidelijke cijfers 0-3. Dat staat. Maar wat ook staat is dat we met z'n allen zo'n mooi stadion hebben. En laten we er trots op zijn. Het was een hartstikke leuke opening. Eén soldaat bleef even hangen. Maar die werd weer geholpen. En Gordon kon zijn doosje niet vinden. Dat komt ook wel eens voor in het leven. Laten we ervan uitgaan nu om 10:50. Dat we een mooie Amsterdam Arena erbij hebben. Waar je goede sport kunt zien. Waar klassieke, moderne popconcerten kunnen plaatsvinden. Waar kortom iedereen welkom is. Wij van de NOS delen het graag. We komen hier ook weer graag terug. En ik wens u een goede avond. Ik hoop dat u het leuk vond. Dag.